Vaderland heet niet voor niets vaderland. Een moedertaal, niet voor niets moedertaal. Uit dat eerste kan men ontsnappen, naar desnoods naar de andere kant van de wereld. Dat tweede raakt men nooit kwijt, dacht ik toch. Tot ik voor mijn ogen mijn moeder haar taal zag verliezen. En die van mij erbij. Ik vind het zo prachtig. Ik vind het ontroerend mooi. Ja. Zeer indrukwekkend. Ik vond het ongelooflijk goed, ja. Ja, ik ben sprakeloos eigenlijk. Soms is minder gewoonweg wat het is. Minder. En laat mij nu net gespogen en gescheten zijn. En onherstelbaar voorbestemd. En onherroepelijk verminkt door een cultuur van... Mag het iets meer zijn, madame? Een heel grote meneer die we hebben hier in België. En ik vind het zo tof dat men alles zegt zoals dat is. Ja, heel hard onder de indruk. Ik zou eigenlijk nu wel willen uitgaan of zo, maar ik ben zwart van mijn melk. Dat ik nu gewoon rustig naar huis ga gaan. Een mens staat maar bij één persoon echt in het kruid. Ik heb die lei toen schoongewreven. Misschien kan liefde maar één ding echt. Uit liefde doden.